de naam van de Vader, de Zoon en de Heilige Geest, broeders en zusters, belijden wij onze zonden, bekeren wij ons tot God. Wij belijden voor God en voor elkaar wat wij misdeden, in woord en gedachte, in doen en laten. Toon, Heer, uw barmhartigheid en schenk ons uw heil. Mogen de almachtige God zich over ons ontfermen, onze zonden vergeven en ons geleiden tot het eeuwige leven. Amen. uit het Oude Testament, Hosea 11. Toen Israël nog een kind was, had ik het lief. Uit Egypte heb ik mijn zoon weggeroepen. Hoe harder ze geroepen werden, hoe meer ze hun eigen weg gingen. Ze brachten offers aan de Baals en brandden wierook voor godenbeelden. Terwijl ik het toch was die Ephraim leerde lopen en hem op mijn arm nam. Maar zij beseften niet dat ik hen verzorgde. Zacht leidde ik hen bij de teugels, aan koorden van liefde trok ik hen mee. Ik verloste hen van het juk om hen te laten eten. Ik hield hen het voer zelfs nog voor. Zouden zij niet naar Egypte terugkeren? Zou Assyrië niet over hen heersen, nu ze weigeren naar mij terug te keren? Het zwaard zal huishouden in hun steden en hun orakelpriesters neerhouden om alles wat ze hebben uitgebroed. Mijn volk bijt zich vast in zijn ontrouw jegens mij. Al roepen ze tot mij, de Allerhoogste, ik zal hun lot niet verlichten. Ach, Ephraim, hoe zou ik je ooit kunnen prijsgeven? Hoe zou ik je kunnen uitleveren, Israël? Zou ik je prijsgeven als Adma, je laten ondergaan als Zeboeim? Mijn hart wordt verscheurd, door barmhartigheid word ik bewogen. Ik zal mijn toorn laten varen en Ephraim niet opnieuw te gronden richten. Want God ben ik en geen mens. Ik ben in jullie midden, ik ben heilig. Ik zal niet meer in woede ontsteken. De Heer zal brullen als een leeuw en zij zullen hem weer volgen. Wanneer hij brult, keerden ze schuchter terug van over zee. Als bange vogeltjes komen ze uit Egypte, als duiven uit Assyrië. Dan laat ik hen weer wonen in hun eigen huis. Zo spreekt de Heer. Uit het Nieuwe Testament, 1 Johannes 4, vers 17 tot 21. Zo is de liefde bij ons werkelijkheid geworden en daardoor kunnen we op de dag van het oordeel vol vertrouwen zijn. Want hoewel wij nog in deze wereld zijn, zijn we als Jezus. De liefde laat geen ruimte voor angst. Volmaakte liefde sluit angst uit, want angst veronderstelt straf. In iemand die angst kent, is de liefde geen werkelijkheid geworden. Wij hebben lief, omdat God ons het eerst heeft liefgehad. Als iemand zegt, ik heb God lief, maar hij haat zijn broeder of zuster, is hij een leugenaar. Want iemand kan onmogelijk God, die hij nooit gezien heeft, liefhebben als hij de ander, die hij wel ziet, niet lief heeft. Wij hebben dan ook dit gebod van hem gekregen. Wie God lief heeft, moet ook de ander lief hebben. Ik geloof in de levende God, Vader van onze Heer Jezus Christus, onze God, onze Vader almachtig. Alle dingen heeft Hij geschapen in zijn enige geliefde Zoon, beeld en gelijkenis van zijn heerlijkheid. Jezus, licht van het eeuwige licht, woord van God, getrouw en waarachtig. Jezus, onze genade en waarheid. Om deze wereld van dienst te zijn, om ons menselijk lot te delen, is Hij vlees van ons vlees geworden. Uit de wil van de Heilige Geest en uit de maagd Maria geboren, is Hij een mens geworden als wij. Om onze zonden werd Hij gebroken. Ja, gehoorzaam ten dode toe heeft Hij zich op het kruis gegeven. Daarom heeft Hij de naam ontvangen, eerstgeborene uit de doden, Zoon van God en Heer van allen. Hij zal komen, God weet wanneer, om recht te doen aan levenden en doden. Hij is de mens op wie ik gelijken zal. Ik geloof in de kracht van de Geest, in de liefde van Vader en Zoon, in het verbond van God met de mensen, in de kerk, het lichaam des Heren, samengeroepen en uitgezonden om te doen wat Hij heeft gedaan, om te dienen en te verlichten, om te dragen de zonden der wereld en te stichten vrede op aarde. Ik geloof dat wij zullen verrijzen met een nieuw en onsterfelijk lichaam, want Hij is een God van levenden. Amen. Kom, Heer Jezus, kom. Amen. Houd ons, Heer, onder de schaduw van uw ontferming. Versterk en ondersteun allen die bang zijn. Wees met allen die zorg dragen voor zieken en ontheemden. Richt op allen die gebukt gaan. Troost ons in het vertrouwen dat niets ons kan scheiden van uw liefde. Bidden wij in stilte onze eigen woorden. Amen. De Heer schenke ons zijn zegen, hij beware ons voor onheil en geleide ons tot eeuwig leven. Loven wij de Heer, wij danken God. Amen.